Ongelooflijk zeg. Dit is de perfecte torenvalk kijklocatie. Hij zit zo mooi in de opkomende zon. 2 kneutjes zie je daar zitten. Ja. Mannetje en vrouwtje. Nou, we hebben echt wel mazzel als ze laten zich allebei goed zien. Wat een diversiteit hier, zo'n klein stukje en al die verschillende soorten. Hier heb ik een rugstreeppad. Dat is de rugstreep. Ja. Ja. Het is een wijfje kamsalamander. Wauw. Mooi beestjes, hè? Prachtig zijn ze, zeg. Het is bijna gewoon een absurd plaatje, alsof er een paar koeien ontsnapt zijn. Ja.